Ik heb zoiets leuks en ik ben er zo enthousiast over. En ik hoop jij ook na het zien van deze video. Ik heb een hele mooie challenge voor je. En voordat ik je iets ga vertellen over deze challenge, wil ik je eerst vertellen hoe ik op het idee ben gekomen. En daarvoor moeten we een stukje terug in de tijd. In 2013 maakte ik kennis met oervoeding. Kort gezegd is dat eten zoals de mensen in de oertijd deden. Dus veel groente, fruit, noten, zaden, eieren, vlees en vis. En zo weinig mogelijk suikers en geraffineerde voedingsmiddelen. Wil je iets meer weten over oervoeding? Onder deze video zal ik een linkje plaatsen naar een iets uitgebreidere uitleg. Maar oervoeding heeft mijn leven en dat van mijn partner drastisch veranderd, in positieve zin. Hij is van zijn chronische vermoeidheid af en ik struggelde jarenlang met overgewicht. En nu hoef ik nooit meer op dieet, heb mijn gewicht onder controle en dat allemaal zonder honger te lijden. Een van de kookboeken die ik destijds kocht was medegeschreven door Dr. Anders Richard de Let. Hij is de oprichter van Oersterk. En op zijn website oersterk.nu las ik onlangs een blog over hoe we de zorg in deze gekke coronatijd kunnen ontlasten en hoe we onze eigen superheld kunnen worden. En door deze blog raakte ik geïnspireerd en heb deze challenge bedacht. Onder deze video zal ik ook een linkje naar zijn blog zetten. Oké, en dan nu de challenge. Verhoog je weerstand, word je eigen superheld. In zijn blog legt Richard uit dat je op een hele simpele manier je gezondheid en daarmee je immuunsysteem kunt versterken. En daarvoor geeft hij 5 concrete tips. Deze 5 stappen heb ik verder uitgewerkt en die vormen de basis van deze challenge. Zit je er klaar voor? 1. Eet meer groenten, 500 gram per dag. Groenten zorgt voor een goed werkend immuunsysteem en bovendien bevatten ze veel vezels, waardoor je langer verzadigd bent. En daardoor krijg je minder snel trek in geraffineerde voedingsmiddelen en daarmee sla je 2 vliegen in 1 klap. Suikers die in veel geraffineerde voedingsmiddelen zitten, die verzwakken je immuunsysteem. En groenten, die versterken juist je immuunsysteem. En denk je nu 500 groenten per dag is best veel en best moeilijk? Als je het verdeelt over 2 maaltijden per dag, is het veel makkelijker dan je denkt. 2. Slik iedere dag 75 microgram vitamine D3, daarnaast ook vitamine K2 en magnesium. Voor een goed werkend immuunsysteem hebben we voldoende vitamine D nodig in ons lichaam. En wereldwijd hebben veel mensen een tekort aan vitamine D, zo ook in Nederland. Diverse vitamine D-experts geven aan dat minimaal 75 nanomol per liter nodig is, maar waarschijnlijk ligt een optimale hoeveelheid hoger. Vitamine D werkt optimaal als ook vitamine K2 en magnesium in voldoende mate in ons lichaam aanwezig zijn. Helaas hebben veel mensen ook een tekort aan deze stoffen. Dus slik iedere dag voldoende vitamine D3, K2 en magnesium. 3. Wandel iedere dag 30 minuten. In onze moderne maatschappij zijn we van alle gemakken voorzien en we worden de hele dag door verleid om zo min mogelijk te bewegen. En onvoldoende beweging is net zo ongezond als ongezond eten. Het verzwakt je immuunsysteem. En dit is heel makkelijk te ondervangen door iedere dag een half uurtje te gaan wandelen. 4. Zorg voor voldoende slaap. Minimaal 7,5 uur per nacht. Rust is heel belangrijk voor je immuunsysteem. Tijdens je slaap maakt je immuunsysteem bepaalde eiwitten aan die stress, infecties en ontstekingen bestrijden. En als je dus te weinig slaapt, maakt je immuunsysteem ook minder van deze eiwitten aan, waardoor je vatbaarder bent voor ziekteverwekkers. Dus ga op tijd naar bed en zorg dat je voldoende slaapt. 5. Maak plezier. Negativiteit, eenzaamheid, sociale isolatie en angst hebben een negatieve impact op onze weerstand. Positiviteit, hoop en vertrouwen hebben juist een positieve uitwerking op ons immuunsysteem. Doe dus veel dingen die je leuk vindt, omring je met mensen die je energie geven, maak plezier, lach
en zorg voor voldoende ontspanning. Het is dus helemaal niet moeilijk om je eigen superheld te worden en je weerstand te verhogen. Daarom daag ik je uit om de komende 6 weken met me mee te doen. En waarom 6 weken? Omdat het gemiddeld 6 weken duurt voordat je gewend bent aan een nieuwe gewoonte. Door mij de komende 6 weken te volgen, inspireer ik en coach ik je met mijn video's. En over 6 weken ben jij gewend aan je nieuwe leefstijl. Ben je een stuk gezonder en is je immuunsysteem een stuk sterker. Wat ga ik doen? Iedere dag breng ik verslag uit van mijn challenge via de stories op Instagram en Facebook. En daarnaast plaats ik aan het begin van iedere nieuwe dag een overzicht van de voorgaande dag in mijn tijdlijn. Ook zal ik aan het einde van iedere week een nieuwe video uploaden op YouTube. Dus wil je niks missen? Volg me op Instagram, Facebook of abonneer je op mijn YouTube kanaal. En ga jij de challenge ook aan? Laat het me weten. Tag me onder koolhydraatarm plan of Andrea Nieland en gebruik de hashtag Ik doe mee met leefstijl. Wil je meer tips over hoe je deze 5 stappen makkelijk kunt toepassen? Of wil je de informatie nog even teruglezen? Je leest het in mijn blog. Je weerstand verhogen is eigenlijk heel makkelijk. Onder deze video zal ik een linkje plaatsen. Ik heb er zin in en ik hoop jij ook.